Yo, dit is T12 en je luistert nu naar mijn nieuwe track Outer Space. Goedemiddag, Tijn. Goedemiddag. Hoe gaat het? Alles goed, alles goed. Ja, je klinkt ook wel vrij relaxed, moet ik zeggen. Ja, altijd. Hè. Kijk, je bent niet iemand die zich snel druk maakt, geloof ik. Nee, meestal niet, nee. Nee, nou, dat is een goede eigenschap. Zeker een goede eigenschap, maar als wij deze plaat instarten, kunnen we je daar een beetje mee vergelijken? Ja, dat kan we zeker, ja. Ja, hij was ook zo jong, dus ja, ik weet het niet, maar hebben we een talent zitten in Beek? DJ T12, ja, wanneer ben je begonnen? Wanneer dacht je van, ik ga DJ worden? Ik was 10, bijna 11 eigenlijk. Ik luisterde altijd eigenlijk al naar bekende DJ's, Martin Garrix, Hardwell. Ik keek hun optredens altijd. Dus zo is het eigenlijk begonnen. En toen ik 11 was, heb ik mijn eerste DJ-set gekregen. En ja, zo is het eigenlijk begonnen. Dus je bent er eigenlijk al vanaf jongs af aan gelijk mee besmet geworden. Je dacht, Ja, ik wil niks ja. anders, alleen maar platen draaien en voor veel podia staan. Voor veel mensen kunnen optreden. Ja. En neem eens even mee, betekent het dan dat je dan uren achter elkaar achter die draaitafel stond in het begin ook?
In het begin zeker. Vooral als het allemaal vrij nieuw is, dan wil je toch gewoon zoveel mogelijk tijd daarmee doorbrengen. En ja, gewoon zo goed mogelijk worden natuurlijk, nu nog steeds. Maar zeker in het begin was het zeker ja, tijdrovend, zal ik maar zeggen. Ja, je hebt ook deelgenomen in 2017 aan de Nederlandse kampioenschappen. En die heb je uiteindelijk dan ook gewonnen. Hoe zag dat eruit daar? Wat moest je doen? Wat? Het begon eigenlijk met een voorronde, of een drietal voorrondes. Waarvan je dan in groep werd ingedeeld. Dus ik zat in 1 voorronde dan. En dan nam je het op tegen 8 anderen volgens mij. En daarvan gaan dan 2 mensen door naar de finale. En uiteindelijk sta je dan met een stuk of 5 mensen in de finale. En wordt dan aan de hand van een puntentelling bepaald wie de beste is eigenlijk. En is het daar ook waar je je eigen stijl een beetje hebt ontwikkeld uiteindelijk? Ik denk dat het zeker een grote impact heeft gehad op mijn eigen stijl. Maar ik denk ook dat er nog genoeg tijd is om echt mijn eigen ding te ontwikkelen. Dus ik denk niet dat ik precies nu al een eigen stijl heb, maar zeker dat die in ontwikkeling is. Ja, we zeiden zojuist al, je hebt dat gewonnen. Heb je daar ook profijt van gehad? Tot het toch dan op jouw naam staat? Of... Ik denk dat het zeker een aantal deuren geopend heeft. Ook voor festivals is het interessant natuurlijk als erbij staat van Nederlands DJ-kampioen, et cetera. Ik heb daarna bijvoorbeeld op Castle of Love of Park City Live gedraaid. Dus ik denk zeker dat het wel impact heeft gehad op mijn verdere carrière. Ja, het heeft een voordeel voor je. Hè? Dus je kan het gelijk op je website of op je Facebook erbij zetten. Van 2017 heb ik Nederlands kampioenschappen gewonnen. Ja. En het is een goede onderbouwing. Nou, dan heb je ook nog heel veel stijlen binnen de dance scene. Waar kunnen we die voor jou eigenlijk op terugvinden? Ik zit voornamelijk in Big Room. Dus dat is waar Martin Garrix eigenlijk mee begonnen is en waar Hardwell nog steeds mee bezig is eigenlijk. Maar ik denk als je de meeste mensen vertelt dat je dan onder EDM kunt bevatten. Electronic Dance Music. Ja. En wanneer sta je op Tomorrowland? Ik hoop in de komende jaren, maar ik kan natuurlijk niks zeggen. Het zou wel gaaf zijn, hè? Dat lijkt me eigenlijk wel een van de dat zou vetste heel gaaf festivals zijn. om... Ja. Misschien een hele rare vraag. Wat zou het vetste festival zijn waar je ooit wil staan? Het mag buitenland zijn, binnenland zijn. Gewoon echt het vetste festival waar je ooit wil gaan staan. Dat is heel moeilijk kiezen, maar ik denk dat ik dan zou gaan voor of Tomorrowland of Ultra Miami. Dat zijn, Ultra Miami, dat is ook gewoon gigantisch, hè? Ja. Het is hartstikke gaaf. Ja, zeker blijven dromen en blijf aan deze weg timmeren en wie weet. Ja, het komt in orde. Ja, zeker. Het wij blijven dat. Ja, wij blijven je natuurlijk volgen. Hè? Ja, dankjewel. Waar kunnen mensen meer informatie vinden over DJT12? Ik ben sowieso te vinden op social media, dus Instagram, Facebook, et cetera. En ik heb een eigen website, www.djt12.com, dus daar kunnen mensen informatie over mij vinden, mij boeken, et cetera, contact opnemen.